اللهم صل على محمد وآل Een bezoek aan een paradijs. Uw komst is dan aanstaande. In het boek wat naar u verwijst, staat de respons op wat zij beramen. Want is God dan niet in staat om het reine wonder te laten komen? Zo was u het antwoord op hun gebraad en maakt u een einde aan hun dromen. En zo kwam dan eindelijk die dag, groot en bijzonder van stuk. U werd verwelkomd met een lach, ook al stond uw familie onder druk. Het was het wachten zeker waard, al werden uw ouders zo belaagd. U bent de pracht van de hemelvaart, foutloos als u het mij vraagt. Zo is de overwinning gekomen, feitelijk uit de lucht. U behoort tot de vrome, een paradijselijke vrucht. Fatima is hoe u heet, een gegeven om van u te houden. De oogappel van de profeet, verheven boven alle vrouwen. Het punt van uw geboorte, hoopgevend voor de islam. U werd ons gegund via de hemelpoorten en opende de wegen voor de imam. Want is het niet dankzij uw glorie dat onze Heer de bewijzen bracht? U bent de glansrijke victorie, zozeer dat onze leider nu wordt verwacht. Hij die straalt achter de wolken, na regen komt zonneschijn. Bepalend voor alle volken, gezegend zal dat wonder zijn. Het wachten duurt al eeuwen, maar geduld is een schone zaak. Wij smachten als leeuwen naar het vervullen van zijn vrome taak. Nu de tijd is aangebroken, met de tekenen uit het boek, is de blijdschap weer opgedoken en blijf ik rekenen op zijn bezoek. Bij het belang van zijn dag heeft hij zijn terugreis al gepland. Graag ontvangen wij alvast een dag, waarmee hij ons in de tussentijd verwendt. En als u hem nou weer ziet, geef hem dan onze groet van vrede. Want keer op keer dat verdriet, heeft hij nog niet genoeg geleden. Uw liefde is zijn support, wat hem in het verborgene doet verblijden. Iets wat het grieven verstoort en waarmee zijn zorgen verdwijnen. Als kind groeide u al op, in het huis, onder het beleid van genade. Vanaf het begin bloeide u naar de top, met kuisheid en vermijden van het kwaad. Uw vader leerde u het echte gezag. Het voorbeeld zit in uw genen. Zo beheerde u het beste gedrag, door dit zorgvuldig te trainen. De diamant en schat van de profeet, vrede zijn met u, o Batul. Iemand die het rechte pad betreedt, een zegen, ja, voor de ene rasul. U bent in staat van yakin, de zekerheid bereikt het hart. Uw islam is geen haat, maar teslim, die nederigheid maakt u zo apart. De leider over degene met gezag, uw ziel is uniek en compleet. Het verspreiden van de vrede met een lach is de methodiek van de profeet. U bent voor altijd gescheiden van de hel. De waarheid is voor u echt geschikt. Wilt u ons bevrijden en wel snel, door de tijd langzaam wegwikt? Uw verschijning weerspiegelt de profeet. Uw noor was licht voor elke generatie. Wat uw overlijden dan niet met ons deed, ontroerd en ontwricht door de situatie. Zoals uw leven van korte duur, waarom heeft u ons verlaten? Uw huis omgeven door vuur, hoe hebben zij u kunnen haten? Tot uw vader kwam het verdriet, noem het maar terreur. U was een parel die ons verliet.
een bloem met een hemelse geur. Maar voor vandaag is het feest. Felicitaties aan uw vader Yassin. Uw geboorte behaagt ons het meest. Assalamu alaikum ya Sayyidat al-Nisa'in al-Arabi. Salli ala Muhammad al-Arabi.